In deze video ga ik je vertellen wat je kunt verwachten van een psychologische behandeling. Ik ga dat doen met de metafoor die gaat over het omzetten van een wissel. Laten we zeggen dat deze spoorlijn je leven voorstelt en dat je al een tijdje op weg bent van station A naar station B. Maar je bent niet tevreden met de richting die je opgaat. Je wilt iets veranderen, je wilt naar station C. En je weet misschien niet eens hoe station C eruit ziet of hoe je daar moet komen. Wat je weet is dat er iets moet veranderen en daarvoor ben je ook in behandeling gekomen. Om bij station C te komen, zullen we de wissel moeten omzetten van de spoorrails. Nou zijn er twee belangrijke dingen om te onthouden. Het eerste is dat om je richting te veranderen van station B naar station C, een kleine verandering misschien al wel voldoende is. Want vergeet niet, kleine veranderingen kunnen grote gevolgen hebben. Je ziet in de tekening misschien ook dat een kleine verschuiving van het spoor naar 100 meter leidt tot een groot verschil. Laat staan naar 10 kilometer. Kleine veranderingen kunnen dus grote gevolgen hebben. Het tweede is dat het doel van deze psychologische behandeling niet is om station C te bereiken, maar om tot punt D te komen. Punt D is het punt waarop de wissel is omgezet. Dat is dus het punt waarop je hebt ontdekt wat je moet doen om tot station C te komen. En vooral ook dat je het vertrouwen voelt dat je in staat bent die weg verder op eigen kracht te vervolgen. Dan vraag je je misschien af, waarom zouden we niet gewoon doorgaan tot station C? De reden daarvoor is dat we niet alleen willen bereiken dat je je beter voelt, maar vooral ook dat je het vertrouwen opdoet dat je zelf over de mogelijkheden beschikt om daar te komen. Door de behandeling op punt D af te sluiten, krijg je de kans om te leren dat het jouw kracht is geweest die je tot station C bracht en niet een of andere slimme therapeut. Val je in de toekomst dan een keer terug, dan zul je niet als eerste de vraag stellen: hey, waar is een psycholoog als je hem nodig hebt? Maar zul je jezelf de vraag stellen wat jij kunt doen om je eigen kwaliteit weer aan te boren om tot nieuw herstel te komen. Ik wens je veel succes.